Het gaat weer over van het gas af en de verduurzaming. Daar heb ik het niet over. Ik heb het over de mensen die hun boodschappen niet kunnen betalen, die hun liter benzine niet kunnen betalen en die de hoofdprijs betalen voor hun gas- en elektriciteitsrekening. En ik vertel de minister met al mijn ervaring, inderdaad, hoe komt het dat Nederland de hoogste energieprijs heeft, de hoogste brandstofprijs en de hoogste boodschappenprijs van heel Europa? Dat komt omdat deze minister, of de staatssecretaris voor mijn part, dat zo zwaar belast. Dank u wel. Wij betalen 21% btw, Duitsland 19%. Wij betalen heel veel btw en accijnzen op onze brandstof. Daarom betaal je in Duitsland en in België veel minder voor een liter benzine. Ik zoek dat, even naar uw vraag. Dat weet iedereen. En ik vraag aan deze minister, als je iets wilt doen aan de inflatie, dan moet ze die dingen niet zo zwaar belasten. Dan gaan de prijzen naar beneden en dat is tegelijkertijd goed voor de koopkracht.